Ik heb hier cadmium, geel licht, ik heb gele oker, ik heb sapgroen, titaan wit en ik heb hier alizarine crimson. Als ik kijk naar de peer die ondertussen bijna geel geworden is, dan zie ik dat mijn peer niet echt groen meer is. Er zit nog een heel klein beetje groen in, maar niet zo heel veel meer. Dus ga ik beginnen gewoon met geel. En ik zal daar een klein beetje groen bij voegen. Je ziet de chroma van de peer is veel minder dan wat ik hier op mijn paletmes heb. Om chroma te verminderen, en dit is geel, dan moet ik daar de complementaire kleur bij voegen. Dus ik zal een klein beetje paars moeten bijvoegen. Ik heb hier dioxazine paars. Ik zal daarvan niet zoveel nodig hebben, denk ik. Dus ik ga daar een heel klein tikje. Oei oei, je ziet het verandert heel vlug, zelfs met een heel klein tikje erbij. En je ziet, mijn chroma is al sterk naar beneden. Nu is mijn tonale waarde van mijn kleur nog niet juist, dus ik zal daar wat wit bijvoegen. En ik denk dat ik ongeveer deze kleur zal bereiken. Dit is de kleur van de peer geworden na 11 dagen. Allee, blijf een keer liggen. Nee, hij wil niet. Hier zie ik dat er nog wat meer groen in de kleur zit. Dus ik ga van dit hoopje deze kleur
maken. Dus ik zal nog extra groen bijvoegen. En we zullen zien of dit genoeg is. Het is dus echt wel zoeken. Het is niet zo dat je dat uit je tovergoed kan schudden. Zie je dit? Hier is een klein beetje groener dan dit. En ik heb de indruk dat het ietsje donkerder is. Dus ik ga daar een heel klein beetje, dus echt een heel klein tikje paars bijvoegen. Wat maakt dat mijn groen hier een ietsje donkerder wordt. Dus hier zit ik ook goed. Dit ligt aan de kant. En nu zal ik hier deze bruine gedeelten in de peer of de kleur hiervan zoeken. Als ik daar naar kijk en ik leg daar gele oker tegen, dan ik denk op bepaalde plaatsen kan ik wel de gele oker gebruiken, puur uit de tube, maar dit is nog donkerder, dus ik ga die gele oker donkerder moeten maken. Nu, gele oker is uiteindelijk ook geel. Je zou het natuurlijk ook oranje kunnen noemen. Ik zal eens zien. Als ik het kleurwiel daar tegen leg, dan is het uiteindelijk geen geel. Dit is geel. En de gele oker is geel-oranje. En dan is blauw-violet zijn complementaire kleur. Nu, bij geel is violet de complementaire kleur. Ik heb natuurlijk niet alle soorten paars, dus ik zal opnieuw wat van die diaxazine moeten bijvoegen. We gaan zien. Ja, het begint beter te worden, dus nog een klein tikje. De gele oker die ik heb is studieverf. En ik voel wel in het mengen dat zij iets minder stevig is dan de Artist Quality. De prijs zit natuurlijk ergens in. Ik ga eens zien.
Dit is goed in op bepaalde plaatsen, maar niet overal. Dus ik zal hier wat geel bijvoegen om terug lichter te maken. En je ziet telkens je maar een klein beetje van een andere kleur bijvoegt, krijg je al een shift in kleur. Dus voeg daar nooit te veel ineens bij. Dus dat zal denk ik goed zijn. Nu, ik zal deze peer natuurlijk in het licht plaatsen. Dat wil zeggen dat ik hier ergens een hele lichte partij heb. Maar dat zal ik dan mengen met eventueel een van deze kleuren. Om dus de lichtpartij te verkrijgen wanneer ze dus op de plaats staat van waaruit ik ze ga schilderen. Zoals ik zei, je krijgt dus hier echt een lichtvlek door het licht die daar op dit voorwerp valt. En ik zal in mijn geel wat wit moeten bijvoegen om deze partij te kunnen schilderen. Oké. Ik ben dus begonnen hier met de donkerste kleur, namelijk het donker oranje. En ik heb een klein beetje medium, quick drying medium van Cobra gebruikt. Ik heb daarvan een klein toefje in water gedaan. En dat gebruik ik nu als medium. Ik probeer nu van wat geel in dat bruin te plaatsen. En nu ga ik deze lichtere partij, dus ik meng wat titaanwit in mijn kleur geel.
Dus ik zie hier een hele donkere partij, want dit is natuurlijk volledig weggedraaid van het licht. Daarom ga ik het ook donkerder zetten. En hier zie ik iets dat donker is, maar groen. Dan zie ik dat hier het licht echt opvalt op de buik van de peer. Voor de achtergrond had ik gedacht om te werken met een complementaire kleur. En aangezien dit hier heel groen is, ja, het neigt toch meer dan naar geel en geel-oranje. Dus zou ik iets met violet in de achtergrond willen inbrengen. Dit zou ik heel donker willen zetten, dus we gaan zien. Wat heb ik nu gemengd? Ik heb nu gemengd. Ik ben begonnen met dioxazine. Daar heb ik groen bij gemengd. En om het nog wat warmer te krijgen, heb ik daar dan alizarine bij gedaan. Dus ik denk dat dit het gaat worden. Ik zal nog een klein beetje wit voegen bij de helft van mijn kleur, zodanig dat ik een schakering van donker naar licht kan maken.
Nu breng ik een menging op tussen mijn twee kleuren. De lichtere en de donkerder kleurpaars. En ik voeg nog een extra beetje wit bij. Voor dit hier. En nu kan ik dat met een droge borstel dit hoef je niet te doen als je graag je markeringen ziet. Dan hoef je dit echt niet te doen. Maar ik heb nogal graag een rustige achtergrond. Zo. En nu moet ik nog het steeltje. En dit is heel donker. En nu nog de ondergrond natuurlijk. Dus waar dat de pier op leunt. En dit zal ik heel licht houden.
Dus hier is heel veel. Ik vind het nog te paars. Dus ga ik daar een klein beetje geel mee voelen. Om van die paarse toon weg te komen. Aangezien geel de complementaire kleur is van paars, kan ik daarmee mijn kleur nog gaan neutraliseren. Ja. Ja. Zien. Oké.
Dan heb ik nog een klein stukje hier. Dus dat is een eerste laag. Ik ben wel niet zeer happy met dit hier. Ik had het graag wat neutraler gehad. Dus ik ga zien of dat ik dat alsnog kan bereiken. Zien of dat ik nee. Ik wacht eventjes tot het droog is en dan ga ik daar nog een andere kleur op zetten, want daar ben ik niet echt happy mee. Dus opnieuw laat ik dit drogen. Hopelijk duurt het geen 11 dagen vooraleer het droog is. Ik hoop van niet, want ik heb snel drogend medium gebruikt. Oké, we wachten af. Wat ik nog een klein beetje zal doen is deze textuur gaan aangeven terwijl mijn verf nog droog is.
Oké. We zullen het er zo bij laten, denk ik. Dus ik vind dit hier al te veel. Dus ik Dus ik heb het toch nog een klein beetje aangeduid vooraleer ik het laat drogen. Dat heb ik pas beslist. En ik denk dat dat... Soms is het heel moeilijk om te stoppen met iets, maar dat moeten we toch. Beter op tijd stoppen dan het eigenlijk kapot te werken. Ik zal het hierbij laten. Ik heb dit nog eens goed bekeken na een paar uur. En ik denk dat ik er niet veel meer aan kan veranderen om het nog te verbeteren. Wel heb ik hier nog een klein beetje aan gewerkt, zodanig dat de tonale waarde van dit stuk hier gelijk is aan de tonale waarde van de achtergrond, zodat mijn contour verdwijnt in de achtergrond. Hier heb ik dat ook een klein beetje geprobeerd, zodanig dat je opnieuw een speling krijgt van contouren die heel sterk staan, waar dat een heel sterk contrast in zit, en contouren die verdwijnen in de achtergrond. Qua kleur kan je zeggen dat dit een complementair kleurpalet is, aangezien de peer geel is en de achtergrond een paarse kleur geeft. Ziezo, dit was het dan. Een peer in watervermengbare olieverf. Ik hoop dat jullie het interessant vonden en tot nog eens. Dag!